Wat stiet erop in? Dus nou sexy nieuws. Dat zie je weer goed uit voor Carla van Hoorn uit Itens. Goedemorgen, Carla. Ja, goedemorgen, Marjan. Nou, ik zie hier een kerstkindje. Ja, klopt. 24 december 1922. Hey. Ja. Hey, en hoe is dat eigenlijk? Dat vreeg je wel eens vaker hier om mensen die dan haar een jeetje vieren bij de kriesdagen. Hoe is dat eigenlijk? Nou, door de jaren heen verandert het van stom naar geweldig naar weer stom. Oh, hoe duidt dat eens even? Hoe staat dat dan? Nou, zoals als de lied wist, dan de wist net jullie als kwallen wist. Dus altijd 14 jullie na of voor op squallen dan, maar trakteren. Ja. Na de tijd. En de orenband die binnen dan op de dag zelfs jullie. Nou, dat snap ik wel. Ja. Ja. Nou, dan later krijg je band, die ben dan lieds. Dan is het geweldig om maar de hele familie, maar al die liedse band, maar ook hoor, je jullie te vieren. Dus zoete inval, geweldig. Maar nou ben nu eens ben grut, mijn tante-zusters ben grut. Die heb ik weer hun kwam familie. Dus ja, dan is het weer wat lastiger om de Christ en Marco te vieren. Ja, ik snap hem helemaal. Ja. Goh. En hoe wie dat dan doet, 16 wist. En dat speel hem dan net al in Itens, maar iets keer naar Gouten. Ja, klopt. Wat voor jeugd is het? Nou, op mijn 16e weer het hartstikke leuk. Een vriendenploegje op de Mabo. We gingen altijd maar eens fjouweren. Dus even, fjouwer of 5. Ja, 5 eigenlijk. Weer een soort van de 5, hè. Dat weer doen we in het TikTok populair. Ja. En het buiten. En nou ja, wij waren echt zo'n nerdige clubje die dan op het squalplein hints op het boatje weer. En altijd tussen bears die op squallen eigenlijk. En de oren ik hopen, als die ene wat minder die in tekenen, dan hoop ik daar weer mooi. En de oor hoop ik weer wat meer mooi de taalvakken en zo. Dus daar hopen we ook hoor een beetje. Ja, want we zitten in 1988. Onder de eind van de jaarverzel. Ja, dan doen we zo 16 hier dan. Wat vind dan uw favoriete muzikanten en artiesten? Waar is er een poster van, Wiggelies? Nou, wij zijn Malkoris Vriendenclub al fan van AHA. Ja. En ik speel dan Max Furuholmen, want ik speel op dat moment orgelles. Dus dat weer de toetsenist van AHA. Maar ik wie zelfs echt helemaal slucht van Michael Jackson. Oh. Ik wie ik verhelen op hem en ik wie natuurlijk de enige die hem begreep. En die height die stond, want die vonden dus niks onder die muziek. Die hadden altijd op Friesland en daar kwam Michael Jackson net zo volle voorbij in die tijd. Nee, u zijn bij het bandprogramma, misschien met Griebers of zo. Wie dat er nog net iets doet, denk ik in 1988. Nee, dat is niet in 1988. Nee. Dat bestuurde. Nee, dat is alleen nog Radio Friesland. Radio Friesland, ja. Nou, geen Michael Jackson, dat is echt wat. Nou goed. En hoe is dat dan? Hoe is die muziek dan op LP of cassettebandjes? Hoe ging dat in 88? Nou, ik hier wel een platenspeler. Maar die winnen te duur, die platen, over het algemeen. En dus ik hier het heel vaak. Dan nam ik, dan kon ik ervoor zitten op vreed, maar de top 40. En dan doe ik cassettedek en dan hier ik het cassettebandje erbij. En nam ik het op. En de noemen ze hier de lijst erbij. Die gingen we dan in de winkelhelft. Dus toen in de hitkrant volgens mij. Het gedrukte exemplaar, ik moest het vergeten ook wel. Ja. En dus dan hier we die lijst erbij en dan wie het opnemen op het moment dat we aan de beurt weer. En daar zei hier ik dan een riegen van wel 100 cassettebandjes in de keer. Zeg die dat? Nou, zullen we eens even naar die top 40 zien van Doestouw 16 hier geweest. Nou, wat dus op 24 december 1988. Nou, dit is de top 3 en die begint dan vanzelfs maar. Ja, van de Coca-Cola reclame. Jongen, dit is echt zo'n hit. Robin Beck in The First Time. Ja. Just het funny vanzelf. Die ik zo'n lekkere maisjonger. Ja, en Coca-Cola reclame. Ja, daar ziet het in. Ja, heel goed. Coca-Cola is it. Dan had het helemaal helder voor de geest. Ja, zeker. Robin Beck, dat wie de nummer 3. En dit is... Nummer 3. En ja, de Orinoco Flow. Ja, een grote hit in 88. Nou ja, wat zou er dan op instaan, hè? Dat zou die grote held er in staan? Ik heb een vermoeden. Daar weer, hè? Michael Jackson. Hast je trouwens een live, jongen?
Nee. Ik zou heel graag... Maar ik doe in die periode ik nog wel te jong. En later, maar de History Tour... Ja, toen weer leefde alweer een beetje oer. Dus toen ben ik net best. Nou, maar in die periode van deze tour, dat was ik toen eigenlijk nog een beetje te jong voor mijn ouders dan. Wij brengen die weerom naar die 16 jaar. Doe sto daar op het squalplein van Eaton's, Skere Gautum wierst. En Michael Jackson maar net uit een holle krijg koest. Altijd ik ging er van nu af van Michael Jackson draaien. Dan maar kiezen voor zelf. Ik heb zelfs cassette, want dit was het jerk. Dat is het officiële Michael Jackson cassettebandje? Ja, die kreeg ik op mijn 16e jaar van mijn beppe. Oh, mooi. Dus. Michael Jackson of die oren? Ja, van die oren nee. Ja? Smooth Criminal. Ja, graag. Dank u wel, Carla. Heerlijk. Geniet je ervan. Hoi. Ja, nog ik. Hoi.